Welkom dames en heren bij een nieuwe aflevering van Teleut op de maandag. Maandagavond, op naar het intro. Ik vind dat een leuk intro. Maar goed, het was vandaag depressieve maandag. En waarom, dat weet ik niet, maar er was dus een onderzoek gedaan, hoorde ik van Gio. En die zei, ik zeg, wat is depressieve maandag? Ik had er nog nooit van gehoord, serieus niet. En het was dus blijkbaar dat het vandaag depressieve maandag was. En dat houdt dus in dat er een onderzoek is gedaan als je goede voornemens hebt. En dan merk je dus na 3 weken, de derde maandag van januari, op een maandag, merk je dus dat er iets niet uit kan komen wat een voornemen van je was. Dus stel je voor, je hebt een voornemen niet te roken en je gaat toch weer roken. En dan heb je niet, je hebt gewoon geen goede voornemens, heb je niet goed uitgevoerd of je kan ze niet uitvoeren. Een van mijn voornemens was om een beetje af te vallen en een beetje spieren te kweken. En dat gaat deze week toch gebeuren, dus ik heb helemaal geen depressieve maandag. En ik heb een beeldje afgeschilderd, er komt binnenkort een aflevering van, ik laat dus helemaal nog niks zien. Ik heb nog wel een beetje rood aan mijn handen en spul en hier nog wat roze. Maar dan komt binnenkort deze week een aflevering over dat ik mijn beeldje ga afschilderen. En het is zeker heel tof. En misschien als jullie het leuk vinden ga ik nog meer beeldjes doen in de toekomst. Laat het zeker weten in de comments. En anders in de schildervideo comments. Ja, deze week heb ik ook mijn Netflix account opgezet. Opgezegd, sorry. En dat is omdat ik eigenlijk heel weinig films kijk op Netflix. Ik kijk ze meer op DVD of Blu-ray. En ik moet nog heel veel films kijken die ik heb gekocht ooit. En ik denk van, als ik die af heb gekeken en ik heb zin om films te kijken of series, dan neem ik wel weer een abonnement op Netflix. Het is niet verplicht om te nemen, het kost 10 euro per maand. Maar ik deed gewoon echt al 2 maanden niks met Netflix. Ik dacht van, nou ja, weet je, ik zeg het gewoon op. En ik ga het geld besteden aan de sportschool. Dus binnenkort zie je mij lekker sporten. Komt er waarschijnlijk ook een vlogje over. Een soort afvalvlog. En dat gaat zeker gaaf worden. Dus goede voornemens. Ik weet niet of jullie goede voornemens hebben. Laat het weten in de comments nogmaals. Voor de rest heb ik niet veel nieuws. Deze week wordt het leuk. Want ik heb wel leuke video's in petto. Ik heb ook een hele enge horror video in petto. Ik moet eigenlijk ook weer The Evil Within gaan opnemen. Want daar heb ik eigenlijk niet zoveel video's meer van. En het wordt gewoon weer leuk. Ik ga mijn best doen deze week om weer zo leuk en gaaf mogelijke video's online te gooien voor jullie. Ik heb eigenlijk niks te vertellen. Ik vind het jammer dat ik niet even met jullie kan babbelen. Dat jullie terug kunnen babbelen. Dat vind ik jammer. Maar ik hoop dat jullie het in de comments kunnen zetten. Dan kan ik ze sowieso lezen en dan kunnen jullie toch een beetje, ik heb toch een soort van gesprekje een beetje. Dit was een korte aflevering Teleuten. Ik ben de volgende week weer met een nieuwe aflevering. Misschien heb ik dan meer te babbelen. En graag tot dan. Doei doei. Lekker theetje. Nou ja, het is geen thee, maar sap. Gezonde sap.